Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij weer een nieuwe video hier op mijn kanaal. En vandaag in deze video gaan wij parcours proberen die voor LEA is gemaakt. En we gaan kijken hoe ver we kunnen komen. Ik heb dit parcours al bij verschillende YouTubers gezien. En ik weet dat het een aardig lastig tot wel een rage parcours gaat worden. Dus ik ga kijken of ik mezelf in kan houden of dat ik ook ga ragen. Dat gaan jullie in deze video zien. Ik vraag jullie wel even een blauw duimpje omhoog achter te laten. Laten wij vandaag proberen de 1111 likes nog een keer te halen. Dus smash op die blauwe duimpje omhoog. En jongens, als je mij wilt supporten, dat kan nu in de Fortnite-eindjes op door mijn supporter de code OhMyGodIsChesto te gebruiken. Zoals je ziet, er zijn ook weer verschillende nieuwe skins in de shop. En als je daar nou iets mee koopt, kan je een shoutout krijgen. En de shoutout van vandaag gaat naar deze persoon. Bedankt voor iets te kopen, jongens. En ik ben de shoutout van gisteren vergeten. Zo nog eens een shoutout naar deze persoon. Vandaag dus 2 in deze video. Dus stuur het naar me toe via Twitter of op Instagram om een shoutout te krijgen als je iets hebt gekocht met mijn code. Ik ga niet lang ophouden. We gaan door naar het parcours toe, jongens. Dus let's go. Oké, dames en heren, jongens en meisjes, wij zijn aangebroken bij de LEA Deadrun en we gaan dus gewoon beginnen. Dus laten we gaan kijken, ik ben heel erg benieuwd naar dit parcoursje en ik hoop jullie dus ook. Dus ik zou graag smash even de blauwe duimpje omhoog, abonneer op mijn kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. En dan staat hier the only way out is true. Oké, good luck. Nou, we gaan dus gewoon beginnen, jongens. Laten we beginnen met checkpoint nummer 1. Alright, jongens, ik ben heel erg benieuwd of we dit parcoursje kunnen gaan halen, ja of nee. Dit ziet er tot nu toe niet erg moeilijk uit. En dat was het er niet, want we hebben level 1 zomaar gehaald. Tip, jump right as you get hit to the fast path. Oké, dus we moeten gelijk springen. En dan halen we dit ook gewoon easy. Oké, level 3 is gehaald. Dit is heel ziek gemaakt, man. Dit is heel ziek gemaakt. Even kijken, wij moeten denk ik daar omhoog impulsen. Nou, let's go. Dan moet ik uitkijken voor die traps. Oké, dit was goed. Dit was goed. Hier omhoog. Traps triggeren, denk ik. Oh, shit. Oké, ik moet daar boven deze traps dus proberen te triggeren. Alright, laten we gewoon proberen ons best te doen. Tot nu toe vind ik de parcours best wel ziek gemaakt. Helemaal met deze impulse spanner. Dat vind ik nice gedaan. Dat vind ik heel nice gedaan. Hier omhoog. Traps triggeren. Nice. Hier weer omhoog. Oh, kut. Ik ben de lul. Oké, wacht. Hoeveel impulse heb ik hier nog? Hier heb ik nog 1 impulse. Oh my god. Ik moet denk ik gaan respawnen. Dit ga ik niet halen natuurlijk. Dit ga ik niet halen. Je moet daardoor een raam heen. Wat de heck is daar de bedoeling? Oh my god. Ik dacht dat ik hem al even had gehaald. Maar niet dus. Niet zo snel denken, Chesto. Niet zo snel denken. Oké, hier naar boven. Dan weer die traps triggeren. Zo. Nice. Die even triggeren. Wat is hier de bedoeling? Wat is daar de bedoeling? Hoe de heck moet ik die jump halen? Even kijken hoor. Wat de heck is daar de bedoeling? Ik heb oprecht geen idee wat ik hierboven moet doen namelijk. Kijk, deze jump snap ik nu wel. Even kijken. Moet ik in één keer vanaf hierdoor misschien? Kan dat? Oké, trigger. Ik weet niet hoe ik dit level moet halen. Ik weet oprecht niet hoe ik dit level moet halen. Even kijken. Daar kan ik sowieso niet doorheen. Dus ik moet zo jumpen. Maar geen idee hoe ik dat moet gaan doen, jongens. Ik heb oprecht geen idee. Wat de heck? Alright, deze hebben we, jongens. Dat duurde een tijdje. Oh mijn god, nu dit level nog. Nu dit level nog. Nee! Home! Yo! Oké, ik heb het gehaald. Ik heb het gehaald. Oké, ik moet deze pepers nu gaan eten, denk ik. Ik heb nog nooit zo'n peper genomen, wilde ik zeggen. Maar de storm is blijkbaar ook al gaan lopen. Geen idee wat dit betekent in ieder geval. Maar we hebben eindelijk dit level. Holy shit. Dat duurde eventjes, jongens. Dat duurde eventjes. Oké, hoe moet ik dit level gaan halen? Gewoon omhoog springen? Zo, dit voelt heel oncomfortabel, dit, jongens. Holy shit. Oké, blijf omhoog springen. Blijf omhoog springen, wilde ik zeggen. En niet naar beneden springen. Oké, we weten nu wel ongeveer hoe dit level moet, jongens. We hebben echt wel lang over dat derde level gedaan, by the way. Maar dat maakt niet uit. We zijn bij stage 4 nu. Lekker een pepertje eten. En weer springen. Let's go. Als het goed is, hebben we dan net genoeg tijd om hier boven te komen. Maar volgens mij kunnen we dit ook gewoon zonder peper doen, by the way. Ik snap niet waar we een peper nodig hebben. Maar zoals ik al zei, dit voelt zo oncomfortabel om deze jumps te halen. Want het zijn hele rare jumps. Maar we zijn er bijna, volgens mij. We zijn er bijna. Kom op, Chess. Haal het. Kom op. Oh, mijn peper is afgelopen. Mijn peper is afgelopen. Maar het maakt helemaal niks uit. Oh, shit. Als ik deze jump nou opfok, hè. Oh, we hebben hem. Let's go. Stage 5 is gehaald, jongens. Oh. Stage 5 is gehaald. Jump. Niet te langzaam gaan, niet te hard. Oh shit. Oh shit. Oh, ik moet daar doorheen jumpen. Alright. Oké. Dit is wel te halen. Dit is wat te halen. Ik denk dat ik iets later moet springen. Zo laat mogelijk, denk ik. Oké, ik ga wel proberen een beetje af te remmen. Beetje afremmen, beetje afremmen. Nu jumpen. Ja, ja, ja. Nee! Niet zo. Oh my god. Oké, we moeten daar nog een trap doorheen. Alright, we hebben deze jump in ieder geval nu wel al weten te halen. Dus let's go. We gaan gewoon gelijk door. Wel hurken, want dan heb je iets meer controle over een slijdend poppetje natuurlijk. Hier jumpen. Nu jumpen. Let's go. Oh, dan fuck ik het op bij de laatste. Oh my god, dit parcours, jongens. Dit parcours is heel ziek gemaakt. Dat moet ik heel eerlijk toegeven. Dit parcours
heel lijp. Tot nu toe geef ik deze echt wel een dikke, dikke 9. Ik weet natuurlijk niet wat er nog gaat komen. Dus daar moeten we nog even op wachten. Jump. Nu deze halen en dan niet weer terecht. Oh mijn god, met heel veel geluk hebben we deze. Woe! Deze hebben we met heel veel geluk, dames en heren. Nu even deze jump zien te halen. En oké, dan ga je dus dood door een trap die uit de muur komt. Dat wist ik niet, anders had ik dat wel even geduwd natuurlijk. Alright, here we go again. Even kijken, bij welke was het ook weer? Bij die derde jump die er nu aan gaat komen. Moet ik uitkijken voor die jump die eruit komt. Oké. En dan nu hier de deur in. Ja, dat dus. Wel de deur in komen dan, hè, chats? Wel de deur in komen, for fuck's sake. Oh mijn god, oké, here we go again. Here we go again. We weten dat bij deze jump gaat er een trap uitkomen. En nu komen natuurlijk sowieso de trap zitten, omdat ik deze zelf opfok. Alright, even kijken. Dus alleen bij die jump. En dan moet ik de jump daarna goed concentreren, omdat dat natuurlijk een doorjump is. Maar dat moet wel komen. En spring dan alsjeblieft. Ik vergeet zo vaak te springen, jongens. Dat is een beetje vervelend. Maar goed, we zijn nu bij stage 5 of zo. Welke stage is het? 6. Oké, nou ja, we doen het best wel lekker, vind ik. We doen het best wel lekker. Al vind ik het zelf. Uitkijken voor die trap. Oké, even de momentum houden nu. Hoe ga ik hier nu injumpen? Zo, hè? Niet zo. Oh my god, hoe ga ik deze jump halen? Hoe ga ik deze jump halen? Alright, let's go, jongens. Woe! Deze hebben we. Alright, wat is hier de bedoeling? Ik heb weer een impuls op moeten pakken. Oh my god, moet ik daar een impuls? Are you kidding me? Alright, yeet! Alright, die hebben we gejeet. Oké, even kijken. The fast patch will take allow you to skip this level. Only use it if you stuck for over like 30 minutes. Only go through if you want to skip to level 8. Oké. Nou, laten we proberen dit level even te halen. Oké, dat is stage 1 die niet goed is. Alright, nou ik ga hier geen half uur op proberen. Dat ga ik jullie wel van zeggen. We gaan deze gewoon een paar keer proberen. Want ik heb al bij andere YouTubers gezien dat dit level best wel moeilijk is. Oh ja, wat de heck? Maar moet ik... Wat? Heb ik geen checkpoint gehaald? Is daar geen checkpoint? Wat de heck? Oh, ik dacht dat daar een checkpoint zou zijn. Oké. Oké, we hebben deze alsnog, gelukkig. Alright, nou here we go again. Gaan we deze nu wel halen, wil ik zeggen. Dan moet ik wel jumpen, want anders ga ik hem helemaal niet halen. Maar ik heb al gezien bij sommige YouTubers dat dit level aardig lastig is. En kijk, helemaal als je dit heel de tijd opnieuw moet halen, is het best wel vervelend. Dat kan ik begrijpen. Dus here we go again. Nu haal ik hem wel weer gelukkig. Alright, here we go. Oké, dit is echt een heel lastig level. Alright, we gaan hem nog 3 keer proberen. En als ik hem in 3 keer niet heb gehaald, jongens, dan gaan we gewoon de shortcut nemen. Om te kijken of we dan wel gewoon verder kunnen. Ik hoop dat jullie dat kunnen begrijpen. En hier ga ik anders gewoon eventjes dood omdat ik misspring natuurlijk. Maar ik vind het wel leuk, even een disclaimer erbij, dat hij dus een skiproute heeft gemaakt. Want waarschijnlijk weet hij zelf ook wel dat dit parcours best wel, of dit level best wel lastig is. Maar ik moet hem sowieso duidelijk wel doen, want de storm komt er ook aan. En ik weet niet of ik nog 20 minuten bezig ben met dat level. Maar ik ga hem nog 1 keer proberen. En anders ga ik gewoon lekker dit level skippen. Ik hoop dat jullie dat kunnen begrijpen. Wie weet kunnen we dit nog een keer in een livestream doen. Dus here we go. En oké, ik blijf hangen. Dus oké, als ik nu daar zo kom, gaan we gewoon dit level skippen, jongens. Dan gaan we gewoon door naar het volgende level. Want ik weet sowieso al, ik ben niet de beste met impulses. En dat level ga ik dan ook amper halen. Dus here we go again. Jump. Ik blijf een soort van hangen. Wat de heck? Oké, jongens. Hier gaan we dus de shortcut in. Als ik erin mag. Hallo. Ik kom er niet eens in. Wat? Oké, we zijn erin. Hè? Wat de heck? Zo. Waar gaan we nu heen? Kijk uit voor een trap hier. Oké, we zijn bij level 8. Oké, nou hij heeft ons level 8 gegund. Kijk, want anders hadden we dus hier helemaal doorheen moeten komen. Maar goed, even kijken wat dit is. Oké. Je bent het. I got him. Alright. Even dit level proberen te halen, jongens. Kom op. Uitkijken voor die traps daar. En anders vaar er gelijk even vanaf. Dus ik heb nog spamprotectie. Nice. Oké, gelukkig ben ik dood door de trap. Gelukkig ben ik dood gaan door de trap, jongens. Ik weet niet hoeveel levels dit nog zijn namelijk. Maar tot nu toe geeft dit parcours wel echt een dikke, dikke, dikke 8. Ik weet alleen niet hoe het zit hier met deze jumps. Alright, hierheen. En dan val ik daar vanaf. Oké, nice. Had hij best wel even mogen zeggen. Fuck, jongen. Dit level is best lastig. Alright. Even kijken. Huppatee. Huppatee. Hierop. Uitkijken dat ik niet te veel naar de zijkant. Gaan we het anders gelijk er dus af. Oké, wat is hier de bedoeling? Ik denk dat ik op dit bounce pad moet komen. Goed naar dit level. Nee! Wat? Oh my god. Yo, dit level is heel ziek. Dit level is echt heel ziek. Oh my god. Oké, ja. Ik ging hier een foutje maken. Daar maakte ik een foutje. Oké, wacht. Hold up. Dit level moet dus wel easy lukken. Dit is wel te doen, man. Dit level is zeker wel te halen. Loop. Hold up. Hier, deze jump. Dan deze jump. Dan... Oké, we zijn weer op deze jump. Dan hier de bounce pad hitten. Op de banden. Door de deur.
Ja, oh my god, what the heck, ouwe, dit level. Deze 9, jongens, we gaan weer verder. Ik heb nu dus van die soort van boost dingen. Oké, dat moet ik niet zo doen. We gaan hier dus keihard doorheen en ik zie dat we daar ook weer een bocht moeten maken. Oké, hoe de heck ga ik dit doen, jongens? Hoe de heck ga ik dit doen? Ik heb nog geen idee. Oké, juke deze. Zo, hier doorheen. En niet zo. What the heck ben ik aan het doen, by the way? Echt, ik snap er geen reet van. Dit level heeft hij best wel lastig gemaakt. Ik denk dat ik... Ja, ik moet hem niet zo schuin overheen. Dat kan toch niet? Hier dan misschien. Oké, door. Jump halen in dit deurtje. En dan hebben we de checkpoint. En dan hebben we gewoon de checkpoint. Maar wat is hier de bedoeling? Oh, we hebben een jetpack? Holy shit. Een jetpack level. Dat is fucking sick, boys. Ik heb nog nooit een jetpack level gehad in een parcours, ouwe. Yo, dit is bruut gemaakt. Dit is heel bruut gemaakt. Bruut gemaakt wilde ik zeggen. Wat de heck? Hoe kon die trap me daar raken? Even serieus? Hold up. Hierheen. Omhoog. Oké. En dan moeten we dus uitkijken voor die traps daar zo. Oké. Oké, we hebben de checkpoint nu. Dan moeten we hier die band op. Nou, dat is niet al te moeilijk, denk ik. Oh shit. Moeten we hier doorheen of moeten we hier opspringen? Moeten we hier op? Ik weet het niet. Wat moet ik doen? Ik denk dat ik daar doorheen moest. Moet ik daar doorheen? I don't know. En de valkuil is nog in. Ik ben zo een sukkel. Oké, ik ga hem even proberen te halen op de manier waarop ik hem moet halen. En als dat niet lukt, kunnen we hem gewoon kazen natuurlijk. Dan kunnen we hem kazen. Oké, niet zo dus. Oké, dan doen we het gewoon lekker op de chest zo manier. Dan gaan we het gewoon lekker op de chest zo manier doen, mensen. Dat kan natuurlijk ook. Hoppatee, kijk. Gewoon hierop springen. Oké, niet op die manier natuurlijk. Dan moet ik het wel goed doen. Sorry, het spijt me. Holy shit, de level is nog moeilijker dan ik had gedacht, mensen. Het is nog moeilijker dan ik had gedacht. Oprecht. Oké, hierop. Dan door hierop. Dan via dit ding. Doe maar hierop. En dan de laatste jump halen. En dan moet ik wel jumpen. Ik heb dat zo vaak. Dat ik gewoon vergeet te jumpen, jongens. Echt ongelooflijk. Oké. Nu moet het even gebeuren. Zo, ik ga mee misspringen. Ja, eindelijk. Yo, jongens. Jullie willen niet weten hoe lang ik op dit level ben bezig geweest. Holy freaking. Het is echt niet normaal. Het is echt niet normaal hoe lang ik met dit level ben bezig geweest, jongen. Het is echt niet normaal hoe lang ik met dat level ben bezig geweest. Echt niet. Oh jee, wat is die bedoeling? Wat is die bedoeling? Niet dit. Dit parcours heeft me echt gek gemaakt. Ik zweer het je. Ik heb nog nooit zo lang op mijn level gezeten. Oprecht niet. Oh, en dit haal ik ook niet. Ga maar door de traps, dankjewel. Yo, echt. Holy shit. Ik was echt op het punt om op te geven, jongen. Ik zweer het je. Het lukte me maar gewoon niet, hè, dat level. Oké, maar we hebben hem gehaald en ik mis de jump hier. Nu ga ik hem waarschijnlijk ook niet meer halen. Want ik ga het niet halen met het ijs, denk ik. Let maar op. Ik denk dat ik het net niet ga halen met het ijs. En oh mijn god, hoe ga ik dit halen? Hoe moet ik dit halen? Even serieus, hoe moet ik dit nou weer gaan halen, jongens? Even serieus. Ik heb oprecht gewoon geen idee. Oh, en anders mis je gewoon weer de tires. En nu ga ik door de traps. Ja, alles kan fout gaan, jongens. Alles gaat fout in dit parcours, ik zweer het je. Ik zweer het, jongens. Oké, ik ga weer door de tires. Oh, gelukkig. Oké, deze hebben we een soort van gekaast. Maar hoe ga ik dit halen? Hoe moet ik in hemelsnaam daar doorheen komen, bro? Oh, wat de heck, we hebben hem, oh jezus christus ouwe. Yo, oké, ik heb daar de tekst niet gelezen. Dit parcours maakt me oprecht echt gek. Ik word echt gek van dit parcours, even kijken hoor. Wat staat hier? Dus even kijken. Try jumping out as fast as possible to the edge of the bouncer. Oké, nice, komen we daar. Oké, ja, nice. Ik moet nog verder proberen te bounce, denk ik. Nog verder proberen te bounce, anders halen we die jump net niet. Ik vind dat het nu wel weer te lukken. Hold up. We gotta do our best. Nou, dit was weer te dichtbij, of course. Oké, dankjewel. Ga dood. Even kijken, man. Dit parcours echt, jongens. Ik heb... Scissors vind ik echt moeilijk. Maar dit is ook echt een fucked up parcours. Ik zeg je heel eerlijk. Hij is in het begin heel erg leuk. Maar, ja. Ik weet niet. Oké, nice. En dan haal ik hem weer niet. Oh mijn god. Hoe close wil je hebben? Ik ga denk ik niet eens mijn pookje aanraken. Ik ga mijn pookje niet meer aanraken. Want dat heb ik net wel gedaan.
Ik word er echt gek van. Hier. Oké, door. Door. Door, ja. Oké. Hierop. Wat is nou de bedoeling? Oké, ik had echt verwacht dat daar een trap achter zou zitten. Wat is dit? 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 Wat een sneaky bastard, ouwe. Wat een sneaky bastard. Oké, na die jump moet ik dus gewoon springen. Oké, dit gaat nu al wordt wat lastig. Oké, door. Door. Oké, ja, nice. 6. Wel slim dat je de jump recht pakt. Wel slim dat je de jump recht pakt. Ik heb echt het idee dat ik bijna bij het einde ben, by the way. Ja, dit kan ik even opnieuw doen. Of gewoon respawnen. Ik ga wel gewoon respawnen. Joep. Het is belangrijk dat ik dus hier in het midden terecht kom, anders wordt dit lastig. Oké, jumpen. Jumpen. Op de bounce pad. Ja, maar jongens. Oh my god, dit pak. Ik ben er gewoon echt even gek van. Sorry dat ik het zeg, maar. Hoe wil je dan dat ik dat haal? Oh mijn god, heb ik het gehaald? Heb ik het gehaald? Alsjeblieft. Zeg dat ik het gehaald heb. Please. Ik heb geen ijs meer. Nu ga ik dit niet halen, hè. Let maar op. Nu ga ik dit niet halen. Hold up. Oh my god. Please, laat me dit alsjeblieft halen. Please. Zeg maar dat ik dit kan halen. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Oké, wat is dit? Hopefully you made it here. Not gonna lie, this next level is gonna be hard, but this level good luck. Wat is hier de bedoeling? Oh, jongens, ik ben er klaar mee. Sorry dat ik het zeg, ik ben er oprecht klaar mee. Ik ben echt al een uur bezig. En ik trek het niet meer, echt niet. Ik trek dit gewoon niet meer. Sorry, we kunnen het misschien ooit nog een keer proberen in de livestream. Maar ik word echt helemaal gek. Ik heb net geprobeerd bijna gewoon mijn controller kapot te gooien. En dat wil ik niet. Ik hoop dat jullie wel genoten van deze video. Laat even een blauw duimpje omhoog achter. Laat in de comment weten bij welk level je bent gekomen. Ben ik heel erg benieuwd naar. Maar voor nu stop ik ermee, want anders word ik echt gek. Jongens, ik hoop jullie morgen om 6:30 te zien bij een nieuwe video op mijn kanaal. Want dit parcours, oh my god, ik kan niet meer.